Wees maar net bang, er hoeft net te zitten. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Dit is de inkomstencel, dit is de wachtruimte voor de gedetineerden bij binnenkomst. Zeker zijn zinnen, kijk, bekend, vind ik ken. AGM, gaan we die hier rekken? Nee, die staat hier niet tussen met zijn naam, die heeft hier ooit wel gezeten en die is hier ontsnapt. De dominee, Klaas Bruinspan was hier. Dus die had je rek zitten. Wil je even de cel laten zien zoals die was in onze tijd dat we hier nog werkten? Dit is de hotelkamer. Dit is, zoals je kan noemen, een hotelkamer met uitzicht op de muur. Ja. Ze hebben hier een bed. Televisie erbij. Toiletten zijn er pas in de jaren 90 ingekomen. Daarvoor was het nog een laatste plasronde doen en tanden poetsen. En een po meenemen en de volgende morgen werd die po weer opgehaald. Zul je net een heel schop bivakeren kennen? Nee, beslist net. Zoek het Spaans benauwd krijgen. Hast je saai zie je werken? Ja. Oké, en hast wel eens wat spannends mee maken? Oh, genoeg. Mijn eerste werkweekend was gelijk een massale vechtpartij. Nee, die wel heel heftig voor Vooral die eerste dat het weekend. werkweekend Ja, was. dat wil ik wel Inderdaad, dat houden. was even iets aparts. Ja. Dit is nog één isoleercel van heel vroeger, de donkerste, want hier zat geen licht. Oh nee. We staan hier voor de cel, waarin meneer Fokkema tijdens de Tweede Wereldoorlog, die zijn verhaal hier altijd nog vertelt over de overval. Hij zat hier vast voor het verzet, maar hij heeft hier vastgezeten in deze cel en hij is hier bevrijd. Mag ik even zitten? Je mag altijd even kijken. Ik ging wel eens in die haalwest, maar die winkeltjes. En ik ging wel eens in de bakwest bij Douwe Heringa bij op en uit, maar verder net. Het is echt wel een onredder.